Maf, hè, zo'n lichtmuseum. Ja, maar daar doen we echt helemaal... Hou je trouwens een beetje afstand? Maar daar doen we helemaal niks aan. Nee, ook wij zijn dicht natuurlijk vanwege het coronavirus. Maar hebben we daar iets op gevonden? Ja, dat dacht ik. Als jullie niet naar ons museum kunnen komen, komen wij gewoon naar jullie toe. Dus hou de komende tijd onze Facebookpagina goed in de gaten. Waarom ga jij eigenlijk? De afschuwelijke impact van een oorlog laat zich moeilijk vangen in woorden. Maar blikken als deze zeggen alles. We zien soldaten uit de Eerste Wereldoorlog. Slachtoffers van de Eerste Wereldoorlog. Misschien niet lichamelijk, maar wel psychisch zwaar gewond. Niemand zou het nu in zijn hoofd halen om deze mannen terug te sturen naar het slagveld. Maar dat gebeurde destijds wel. Want ze mankeerden toch niets? Geen uitwendige verwondingen. Dus niets aan de hand. Terug naar het front. Het waren lafaards en deserteurs. Niets nutten. Honderden soldaten werden ter dood veroordeeld. Shellshock. Zo kennen we de verzamelnaam voor de symptomen die te zien waren bij soldaten die de oorlog getraumatiseerd verlieten. Al in de tijd van de oude Grieken werd er over deze symptomen geschreven. En 2000 jaar later werden ze nog steeds niet serieus genomen. Een beroemd incident tijdens de Tweede Wereldoorlog is het zogenaamde Slapping-incident. De Amerikaanse generaal Patton arriveerde bij een hospitaal, gevuld met overduidelijk gewonde soldaten. En hij sprak met de patiënten. In het midden van de tent zat een soldaat, ineengezakt op een stoel. En de generaal kwam naar hem toe, vroeg hem, wat is er mis met je? De soldaat keek hem aan en zei, ik weet het ook niet zo goed, maar ik ben nerveus en ik denk, het lukt me gewoon niet. De generaal werd wit heet van woede. Pakte zijn handschoenen en sloeg de soldaat ermee in zijn gezicht. Pakte hem bij zijn kraag en duwde de arme jongen, hup, de tent uit. Zei tegen de dienstdoende artsen, waag het eens om ooit nog een van dit soort klootzakken op te nemen. En jij eikel, jij gaat terug naar het front! Films doen oorlog vaak af als een heroïsch geheel. Maar steeds vaker is er ook aandacht voor dat wat men verliest in plaats van wint. Want soms 18-jarige jongens werden beschoten, bestookt met vijandelijk vuur, verloren kameraden, vrienden. Zagen taferelen waar wij ons niets bij kunnen voorstellen. Ons liever ook niets bij willen voorstellen. In 1946 werd er een documentaire gemaakt over de behandeling van Amerikaanse soldaten die getraumatiseerd uit de Tweede Wereldoorlog kwamen. Let There Be Light. Direct nadat de film klaar was, werd hij door het leger verbannen. Omdat het nieuwe soldaten mogelijk zou kunnen demotiveren. Dit willen we niet zien. Wie deze beelden ziet hoopt dat er flink wat stappen zijn gemaakt sinds de Tweede Wereldoorlog. En dat er nu beter voor onze veteranen wordt gezorgd. Ik sprak daarover met collega Jos, die zelf 40 jaar geleden is uitgezonden naar Libanon. En ook nog de wonden van die oorlog, zij het onzichtbaar met zich meedragen. Images won't go away. They count the dead.
En vanaf vandaag is duidelijk, ik werk in het Oostmuseum als vrijwilliger, ik heb PTSS. Ja. Dus loop niet met een boog om me heen, maar vraag alles wat je wilt weten. Mensen die me serieus nemen, krijgen een serieus antwoord. Die beelden zijn er, en die beelden zijn echt. Ja. De buitenwereld ziet ze niet, ze zitten in je hoofd. Die beelden zijn echt. En voor jou zijn ze ook echt. En die beleef je elke keer opnieuw. Sommige mensen doen het wat heftiger, andere mensen beleven het wat minder heftig. Maar voor jou is het op zo'n moment realiteit. En ja, daar moet je mee dealen. Had je maar een gebroken been, dan kan je laten zien, kijk, mijn been is gebroken of mijn been is eraf en mijn hand is eraf. Bij psychische verwondingen zie je het niet. En dan heb je als buitenwacht heb je te maken met mensen die niks zien, dus er is niks. Terwijl er wel wat is en dat is moeilijk uit te leggen. Ja. En daar kom je pas achter als je in therapie gaat en allerlei klachten ontwikkelt in de loop van de jaren. Niet slapen, onrustig zijn, alert zijn. Dan kom je achter dat het dus wel een probleem is. Ja, en uiteindelijk wordt dat dan een diagnose PTSS, een onzichtbare verwonding. Ja. Het belangrijkste is denk ik voorlichting, mensen goed selecteren en voorbereiden en vooral blijf praten over alles wat je meemaakt. Doe op uitzending regelmatig met elkaar praten, hou je buddies in de gaten, doe elke dag even een buddycheck, hoe is het met je, gaat het goed? En van overheidswegen zou ik zeggen, na elke missie, vang alle mensen op, praat met ze en blijf ze volgen. Zodat het niet zo kan zijn zoals met eerdere uitzendingen helaas wel gebeurd is, dat mensen op een gegeven moment zoiets hebben van, nou niemand vraagt me wat, dus dan zal ik wel niks hebben, dus ligt het probleem bij mij, terwijl het probleem niet bij hem ligt of bij haar. Dus goede nazorg is heel belangrijk en daar valt nog wel wat in te verbeteren bij je. En daar gaat het om. Contact, vragen stellen, open zijn, oordeelvrij. Ja. Ik denk dat dat de belangrijkste boodschap is. Verder kijken dan alleen maar de buitenkant. Ja. I'm longing for another spring, a little love, a natural thing, someone to hold, just anything that's carefree. Als je rondloopt door onze militaire hal, dan krijg je het idee dat het meeste materiaal eigenlijk zo weer ingezet zou kunnen worden. Denk bijvoorbeeld eens aan dat Renault-tankje van een paar weken geleden. Ruim 100 jaar oud. Of wat dacht je van de Churchill-tank? En de Panther dan? Overloon is, potverdorie, de best verdedigde plek van heel Nederland. Ook. Maar nu gaan we eens iets verder kijken. Ik koos net wel een hele mooie hoek voor dit voertuig. Maar als ik hier ga staan, zie je dat het ding echt op zijn plaats zal blijven. En onze Renault-tank heeft zijn beste tijd als actief apparaat ook echt wel gehad. Soms hoeven we ons perspectief maar een klein beetje te veranderen. En heeft dat grote invloed op hoe we iets zien. Moeten we iets verder kijken dan onze neus lang is. En lijken dingen aan de buitenkant misschien wel helemaal in orde, maar vertelt de binnenkant ons iets heel anders. Oordelen we sneller dan we waarnemen. Dat geldt voor voertuigen, maar ook voor mensen.